Geen Sanne Wevers of Aitora Torsdottir op de balk in de turnhal. Haar coaches Gerben Wiersma en Vincent Wevers mij naar de maatregels van het turnboen net meer in de hal komen. De trainerswet omgeet die ben al jaren door die hun werkje bij u. Ze ben net bij u in dienst, maar de KGU is de huurder van uw turnhal. En dus in die zin hebben wij heel zo makkelijk de margin. En ik ben daar wel heel erg van geschrokken, ja. Schrik je direct bij Topsport Noord. Dat faciliteert het turnprogramma op het Jereveen van de KNGU. Het is door de KNGU om daar nou samen met een zo in gesprek te gaan en te zien van hoe kunnen we nou dat programma zo goed mogelijk vormbouwen aan hier. En ik wie dus, maar dat bepalen wij net. Dat is echt onder boen. Alleen nog, de sporters wennen hier, wij faciliteren hun volledig. Dus ja, dat betekent wel dat de vragen en dingen niet bij ons komen. Ze zijn eigenlijk alles kwijt. Hun coaches, hun programma's, hun doelen. Want EK's, dingen die erom komen, binnen op losse schroeven. Hun situatie moet ze hier blijven. Dus eigenlijk de hele veiligheid die er om hen heen zit, is voortvallen. De les die het boenje van leren mat is Neffers van den Berg dat ze de situatie beter in de gaten houden. Dat zijn vaak oud-coaches, zetten die in actie. En let die op dit moment bij die topsporthallen langs rennen en zorg je dat die de thermometer erin houden om te zien dat de cultuur wel goed is. En dan is er nog die tweede turnhal. Er wordt hoe 3 weken uiteenzet met de bouw voor een hal alleen nog van de Nederlandse turnploeg. GroenLinks in de gemeente Jereveen stelt de vragen over in de rieën, maar twijfels ben er net bij Sportstad. Wij bouwen die tweede turnhal gewoon. De turnsport gaat gewoon terug. En de topturning gaat terug en de voorbereidingen voor de Olympische Spelen die zullen gewoon terug in. En dat zal grotendeels in die naaie hal die hier achter mij straks commercieel. En natuurlijk is er wel een en ander gebeurd en daar word ik wel hoe sprutsen. Minder door u, maar wel door die andere partijen mogelijk hoor. Maar dat brengt die naaie turnhal wat u betreft net in gevaar. De turnhal moet van de Christ kleer wezen.